ga nu naar ergskunde. Na 2 weken geen ergskunde of zo te hebben. Laten we even kijken of hij vragen heeft voorbereid. Of niet. En daarna ga ik een broodje halen. En eten. En chemie bekijken. Want in namelijk heb ik engineering materials. Maar vanavond gaan we schaatsen. Het Belgische weer is gearriveerd in Maribor. Iedereen heeft een paraplu. Mijn les aardrijkskunde heeft dus 20 minuten geduurd. Hij had 1 commentaar op mijn samenvattingen en dat is dat het eigenlijk korter mocht zijn van hem. Dat ik eigenlijk gewoon de titels en de vette woorden uitleg en dat dat genoeg is. Somebody left their underwear. They forgot. En daarnet, toen we naar het schaatsen aan het stappen waren, we zijn aan het wachten voor het rode stoplicht. En opeens rijdt er een auto mega snel door een plas en al dat water valt op ons. Dus we waren nat, al voordat we toekwamen aan het schaatsen. Ik had deze ochtend examen van patroontekenen. Dan had ik les van patroontekenen. Dus als we terugkwamen van de les, heeft ons op punten gezegd: ik heb 100%. Ik had alles juist. Wel, het was eerst meer keuzevragen en dan gewoon een rok tekenen. Dus dat was echt niet moeilijk. En nu ga ik mijn was doen. En dit wegdoen. Mijn bed verversen. En vanavond is de busparty. Dus een party op een bus. Ik had net mijn laatste les van de week. Want morgen moet ik om 4:30 aan het busstation staan om te vertrekken naar Bosnië en Herzegovina. En bij patroontekenen hadden we voor de laatste keer tekenen op schaal. En volgende week gaan we eindelijk beginnen met echt groot patroontekenen en naaien en zo. Dus de leuke dingen. Dit vind ik tot nu toe de beste keuze van de broodjes dingen. Dus dit is het broodje met, ik denk gegrilde kip of zo, maar het is echt goed. En dan een groentje neem ik meestal witte kool en bonen. Ja, mijn was is aan het drogen, want hij ging buiten, maar buiten droogt hij echt niet. Ik ga mijn kamer opruimen en de vloer kuisen, omdat ze morgen komen controleren. En ik ga mijn valies maken, want ik moet morgen om 4:30 's ochtends aan het busstation zijn om te vertrekken naar Sarajevo. Opruimen en valies maken. Is opgeruimd. Mijn valies is klaar. Binnen 4 uur moet ik terug opstaan om te vertrekken. Ja, mijn rugzak en mijn grief voor morgen. En dat is nog vuilnis dat ik weg moet doen. Allemaal proper en klaar.
Het is 3:30. Over een uur vertrekt de bus. Dus ik ga bijna vertrekken naar de bus. Ik heb kou. Het is 2:30. Mijn haar is zo vettig. Een recap van het weekend. We hebben een tussenstop gedaan in Banja Luka. En daar hadden we een wandeling met een gids. En dan hadden we ook even vrije tijd om middageten te gaan eten. Het was echt slecht weer. Zo regen en soms een beetje sneeuw, maar het was zo smeltsneeuw. Aan de grens van Bosnië-Herzegovina hebben wij zo lang stilgestaan en terugkeren ook. Wel veel moskees. Hoe meer we naar Sarajevo reden, hoe meer het begon te sneeuwen. En tegen dat we toekwamen in Sarajevo, dat was wel echt mooi om te zien, om al die sneeuw. De volgende dag. Dus ik kom uit die douche en ik zie gewoon wit overal. Dat is gewoon zoveel sneeuw. Het is niet fijn om een hele dag in te wandelen. Zeker niet als je schoenen er niet op voorbereid waren. Kijk welke schoenen ik aan had. Die schoenen waren kletsnat. Die dag in Sarajevo. Dus we hebben eigenlijk een hele dag in Sarajevo gezeten. In de voormiddag hadden we weer een wandeling met een gids. Het was wel veel interessanter. Die kon het veel beter vertellen. Die schoenen waren kletsnat en wij hadden zo koud. We zijn gegaan zitten in een restaurant. Het was echt een super gezellig, klein restaurantje met zo traditionele gerechten. En dat was allebei 5 mark. Wat rond de 2,5 euro was. Dus die ketting en de ring samen waren 5 euro. En dan hadden we gevonden dat we konden eten in het hotel zelf. Dus dan hebben we dat gedaan. Zijn we nog naar die tweede party geweest. Culture shock. Zij roken binnen. Niet overal, niet in elk restaurant, maar op veel plekken roken zij gewoon binnen. Hoezo vinden mensen dat oké? Maar om eerlijk te zijn, ik vond die party niet zo leuk. In het begin mochten we niet dansen of zo. Dat was echt raar. Waar je zo van, ja nee, maar in het begin is dat zo'n ding dat je
eerst even zit en dan als het DJ begint, kan je beginnen dansen en komen mensen naar het midden zo. Dus in het begin hebben we daar gewoon gezeten en niet gedronken. Begonnen we zo naar beneden te gaan, maar dan begon er een band te spelen. Met allemaal balkonmuziek. Het was ook raar om in een club te spelen. En uiteindelijk is er wel een DJ begonnen, maar dat was dan ook alweer 2 uur. En ik was eigenlijk echt, ik had het al gehad. Maar dan was het wel nog ça va. Mensen roken heel het rondom u. En ze hadden ook nog eens een rookmachine die ze om de 10 seconden rook lieten blazen. En mijn ogen piekten daarvan. Een busrit, 2 uur of zo was. Richting Mostar. Maar dan, hoe meer we naar het zuiden gingen, zo richting Mostar, de sneeuw verdween wel. Mostar is ook heel mooi. Het mooie deel is heel klein en ik had koud. Daar heb ik baklava gegeten. Terug naar Maribor. Dat was een lange rit. Ik weet niet, ik denk dat ze zo per se naar een McDonald's wouden. We hebben echt gegeten rond 11:30, 12 uur. Dit was trouwens mijn eerste McDonald's op Erasmus. Er bestaat een kans dat mijn les om 12 uur wordt verzet. Dat hij is vergeten om mij de leerstof door te sturen. Dus dan heb ik al nog in de namiddagles. En ik heb mijn schoenen proberen drogen met de haardroger. Dit waren de avonturen deze week. Zoveel haar. Ook trouwens, ik heb niks zien hangen in de gang of in de wc's en zo van de hygiënecontrole. En ook niet mijn kamer, dus ik denk dat alles in orde was. Luca en Gabriel zijn er nog. Tot volgende week. Doei!